Het is ondertussen weekend, maar ik dacht, ik ga eventjes wat voorbereidingen treffen voor de beurs Trendz. Want daar ga ik een deel verzorgen. Allereerst ga ik daar een schilderij maken en daar heb ik deze ondergrond voor gekocht. En daar ga ik een houtje aan maken zodat hij blijft staan. En dan ga ik daar in het midden een mooi bloemstuk op maken. Maar dat ga ik echt daar op locatie doen. Dus mocht je toevallig in de buurt zijn en die langs kunnen komen, bedrijven hebben of wat dan ook. Dat is zeker ook echt gewoon leuk om inkopen te doen en contacten op te doen. Maar ik ga nog wel even het een en ander voorbereiden. Dus ik dacht misschien vind je het wel leuk om dat te zien. Ik heb hier een krans van Oasis en die heb ik aan de buitenzijde al helemaal beplakt met kaneelstokjes. En dan ga ik aan de binnenkant ook nog doen. En misschien dat ik hier ook nog wat mee ga doen. Dat is ook wel erg leuk, want hier kan ik nog wel bloemen doorheen steken. Dus dat was een beetje mijn idee. Ik heb aardig wat leuke ondergronden toegestuurd gekregen. Dus daar ga ik eigenlijk allerlei dingen mee voorbereiden voor de beurs. Maar wat ik daar nog precies mee ga doen, dat weet ik nog niet. Maar ik wil wel met zoveel mogelijk natuurlijke materialen. Ik heb hier nog gedroogde gember. Dat vind ik ook heel erg leuk. Dus misschien dat ik daar nog wel wat mee ga doen. We gaan het zien. Ik ga in ieder geval mijn best doen. Ik sta bij de evenementenhal, want vandaag ga ik jullie een dagje meenemen op de beurs Trendz, waar ik een demo mag verzorgen. Ik ga gauw naar binnen, want ik had vanmorgen auto pakken, ik ben op tijd, dus ik ga gauw naar binnen. Zo, we zijn binnen. Ik ga zo naar mijn plek waar ik de demo's ga verzorgen. Hierachter staan de bloemen en ik heb even mijn spullen hier neergezet. En ik ga deze op statief zetten bij mijn plek, zodat jullie gewoon gezellig mee kunnen kijken.
Zo, ik sta nog even weer achter de schermen. Het was echt leuk. Ik heb echt een hele leuke dag gehad. Het zit er weer op, dus ik ga alles weer inladen wat ik meer had. En dan gaan we weer richting huis.